bij het programma Gewest Friesland. Daarin laten we reportages zien die het in de tijd maken binnen in de jaren tussen 1964 en 2004 in het programma van Gewest dat Gewest. Dat waren op de nationale televisie uitvierd. En wij brengen ze nou weerom bij Jim, bij Sjogge even in de historie. Dat doen we net alweer precies op het dag dat het wie alweer, want we beginnen vliegen weekend naar oktober west, we beginnen nou weerom naar 14 februari 1979. Wist u het nog? Nee. Ja, natuurlijk. Ik weet het wel. De sneeuwstorm. Ja. Duitse sneeuw voor ons heen. Ja. Johan van der Zee, hij had deze reportage overigens net maken, alleen maar in elkaar zet. Want die reportage die we nou zien laten over die winterstorm, die hij hem in 1980 uitstuurt, maar dat is de film die Frans en Jaap Andringa maken. Ja? Hoe kwam het daar aan? Dat had ze mij verteld, dat in. En ik vond het zelf al eigenlijk heel slim dat wij niks in van. Ik zie het thuis en ik hoor net van huis. En Anton Stolwinder had nog wat proberen, maar die kwam ik net naar voort. En deze man, die bent toch in de auto gestapt en die gaat filmen. Ja. En dat vertelden ze. En toen hebben ze nou, dat moeten we eigenlijk uitsturen, maar ze hingen het weer geen goed lood erbij. Dus toen had ik mij de omroep contact, Radio Friesland hier te doen nog. Door welke stem bij. Het was Jim grote moment. Ja. En toen heb ik bij Jim vregen, mag ik loodsfragmenten van Jim ha. En daar heb ik dus, we hadden die beelden, hebben we 8 mm. Dat hebben we opblazen tot 16 mm, want wij werken op 16 mm film. Hoe doe je dat opblazen? Daar hier Anton Stolwinder hier een heel ingenieus systeem voor. Die hier met een camera filmde van een doekje, heel iets doekje, filmde die beelden. En doen we dus materiaal wat wij monteren konden. Ja. En daar hebben we dus lood bijlijn, een Nijsberichten, maar een heel soort Klaas Wielinga. Die weer heel lang in de uitzending altijd. Zij is die reportage ter stand gekomen. Allereerst niet. Wat zei? Allereerst niet. Ja. Wie alle onhuurd zag van de sneeuw, wie Duitse sneeuw, wie hier heen waait, 4 dagen had Friesland eindelijk een beetje verst zitten. En er is niks gebeurd. Nee. Er is geen ernstige gevallen. Ik denk dat er één stoorn is, maar dat wie een oude man die in een huis, misschien nog een hartongeval of zo stoorn is, maar dat wie oorzaak gebeurt. Ja. Een aangename ramp. Neem Riens Graten maar deze. En gewoon Riens Graten maar luisteren naar en de Grense Center en naar de Friese Center. Dus in Friesland zeggen ze altijd, hoe kunnen wij elkaar helpen? En in Grense zeggen ze, wat zullen we dit kosten? Dat weer een beetje het verschil. Maar één ding, daar was natuurlijk 4 dagen met een smoring tussen. Ja, ik wil er heel graag uit, maar het kon net. En ik ging geluk, want ik wie de Duits van tevoren in Hilversum. En nog even een tocht van maak je blauwe of maar toch maar naar huis gaan. En toen konden we geen kant meer uit. En die echt heel leuk natuurlijk, want iedereen, ik ben in Jouren en iedereen weer thuis. En je ging met de slieden naar de bakker en het weer ook zo gezellig. Ja. Maar eigenlijk wel een prestatie van die beide mannen, dat ze met die auto nog zo 4 kan binnen de oorlog in. Geweldig. Want de meeste jongen hebben meest del, zeg maar zeggen. We zullen wel net ophouden. Een van de mooie dingen weer dat die camera, die ik hield dit vol met snieën. En dan vegen dat gewoon eventjes weer voort. En dan ging het maar weer terug. Dus, het ging alleen maar om het historisch duidelijk te maken van dat en dat er in Friesland bad. Het was spannend. Ja. Nou, we gaan weer om naar de opblaasde 8 mm film van Frans en Jaap Andringa. In 1980 waren er van Gewest dat Gewest dingen en het is van de winter van 1979, februari 14e. Noord-Holland, Groningen, Friesland en Drenthe hebben het meest te lijden van het weer. De verkeerswegen daar staan vol files met verlaten auto's. De wegenwacht van de ANWB kan alleen nog maar persoonlijke hulp geven. Ze brengt gestrande automobilisten met landrovers naar huis. De politie heeft in Friesland een beroep gedaan op de WB om te helpen bij het gaan naar Zorgers zijn weer buiten. Even met de kop in de frisse lucht. In Duitsland was vanmorgen grondig ontwricht. Van normale diensten komt nauwelijks iets terecht door stuifsneeuw, ijzel of gebroken bovenleidingen.
De PTT adviseert zo weinig mogelijk te bellen, omdat de telefooncentrales overbelast dreigen te raken. Dit heeft geen zin. 8 Perzische volgelingen van Khomeini hebben vanochtend... Dit heeft geen zin. Die komen we nooit doorheen. Nooit. Tot de nieuwe procedure van Nederland. Verkeersinformatie. Door weersomstandigheden moet het verkeer op nagenoeg alle wegen rekening houden met langzaam rijden en soms stilstaand verkeer. Boven de lijn Amsterdam-Harderwijk-Zwolle wordt het verkeer ernstig belemmerd door sneeuw en gladheid en zijn vele wegen afgesloten voor het verkeer. Door sneeuw en ijzel komt gladheid voor in het hele land. Veerdienst zijn is voor de beveiliging. Hey joh, dit nog eens vrijmaken! FM kanaal 4, Radio Friesland. Radio Friesland. Het waren dat allemaal. Oh jongens! Ik ga niks meer terug die zoeken! Zit op. Als ik jullie een van deze midden dicht. Kom maar zo. Meneer Van Peul, versteer je niet op Fries? Nee, helemaal niet. Nee. Goed, dat verstond u in ieder geval wel, hè? Ja. Hoe is het bij u? Ik weet niet hoe het op een vliegbasis is. Wordt er gevlogen? Nee, er wordt helemaal niet gevlogen. Er zijn verschillende gedeelten van de vliegbasis zelfs onbereikbaar. Weersomstandigheden. Laat ze ons eruit trekken! Assistentie te verlenen. Het is namelijk zo dat tussen Wirdum en Idaart, die 2 afslagen daar op de weg Leeuwarden-Heerenveen, daar zijn een aantal automobilisten gestrand. En een 5-tal. Een minuut geleden hebben wij gehoord dat 3-tal mensen al uitgehaald zijn. En de familieleden van sneeuwschuiver met sneeuwkettingen. Daar is ook wat mankracht bij aanwezig en tevens een ambulance met onze basisarts die eerste hulp kan verlenen. En intussen is het zo dat... Nederlands willen doorgaan, zodat al die lui, ik heb het al gezegd, die in dit land het Fries nog niet verstaan, het ook duidelijk ter oren krijgen wat er aan de hand is. Hoe is de situatie? Ja, als ik het volgende laatste weerkaart beschouw, dan zie ik het morgen in ieder geval dat ik voortdurend nog doorstuivende sneeuw. Een bericht van Ameland, de waarnemer daar, die sprak een half uur geleden nog over windkracht 9 boven volle storm bij een temperatuur van -5,5. Veel stuifsneeuw nog. De duinen waren daar 2 meter hoog en de waarnemer verzuchtte, ik wou dat ik maar een grizzlybeer was. Nou, we komen hier op het Europaplein. Spiegelglad is het ook, want er ligt onder een enorme dikke... Zo heb ik het Europaplein nog nooit gezien. Nee, het is ook doodstil op de weg. Je ziet wel dat de mensen die op straat zijn, die lopen allemaal. We komen nu richting Harlingen. Dat zie je straks. En je ziet daar in de verte, zie je daar al de plaatsen. Die zijn daar helemaal af met hekken. Is er tegen afgezet. Dus het is in feite zo, als zou je uit Leeuwarden willen komen, dan lukt dat nog niet. Je ziet ook op dit moment rijden we daarop toe. Je ziet daar die hekken. Laat het maar even zien. Laat het maar even doorrijden. Ja, kijken hoe hier de zaak afgezet is. Scandinavië met een lage druk boven Midden-Europa en dat betekent aanhouden van het koude weer. Dat is echt van zeer koude weer, omdat daar een voortdurende toestroming is van koude lucht uit Scandinavië en Noordwest-Rusland, waar het 30 tot 40 graden onder nul is geweest. Hans de Jong, bedankt. Intussen is het zo dat...
we gaan rechtsaf en we gaan naar Centra Front. VVV in Leeuwarden nog om informatie vragen en hun bevindingen met het slechte weer. En we zullen ook nog verslag doen van wat vandaag het Fries Dagblad aan zijn abonnees had willen melden. Kunt u nog een beetje erheen komen? Bij ons op het bedrijf staat alles stil. De wagens staan geladen. Ze moeten naar Frankrijk en Italië, maar ze kunnen niet weg. Nee, maar u heeft hier toch wel een wagen? Deze wagen zit ook vol. Ja? Die moest naar het oosten des lands, maar de slagers zitten allemaal zonder vlees, maar we kunnen er niet brengen. Maar denkt u dat de situatie zo wordt dat er straks helemaal niets meer te krijgen valt? De baas die is in paniek en die hoopt het. Die vraagt om warm water uit de hemel. Uit de hemel. Mooi, dank u wel. Wij hebben ook al in het begin van dit programma gezegd dat we, wat de mededelingen betreft van afgelastingen, van verenigingen, van cursussen, van lessen, van trainingen, van allerhande kleine evenementen van verenigingen, dat we daar vandaag over het algemeen niet aan zullen beginnen. Omdat het voor de meeste mensen gewoon vrij logisch is dat zaken niet door kunnen gaan vanwege het feit dat ze er gewoon niet bij kunnen komen. Het betekent wel dat we op deze mededeling ook zo nu en dan een gezonde uitzondering plaatsen. Een van die uitzonderingen is een verzoek van de heer Van Sloon. Hij woont aan het Rijngras 227 in het Westen. Doen. Het is misschien goed dat mensen die in de buurt van Rijngras 227 wonen even naar meneer Van Zwol toe gaan om bemiddeling voor hem te doen. Ja, dan heb ik nog even een telefoonnummer van de boodschappendienst voor Aardlaan West. Dat is 82052. We hebben nu aan de telefoon de directeur van het crematorium in Gouten, de heer Blauw. Meneer Blauw, we hebben in het programma van gisteren en ook vanochtend al een aantal begrafenissen en ook crematies moeten melden dat deze zijn verschoven naar andere tijdstippen en andere data. Ik zit me even af te vragen, u belt uit uzelf. Ik heb de indruk dat u graag een mededeling kwijt wilt. Ja, ik bel uit mijzelf. Wij hadden gepland voor vandaag 9 uitvaarten. Ik krijg stellig de indruk eigenlijk dat zo langzamerhand, ook al kan ik dat vanuit de studio natuurlijk niet bekijken, de hele provincie dicht zit. De mensen die nou nog steeds de bedoeling hebben om gewoon weer naar huis te rijden vanavond, komen die gewoon toch op de koffie? Nou, ik vermoed het wel, ja. U vermoedt het wel? Goed. Het feit dat u als functionaris van de meldkamer spreekt en u zegt ik vermoed het wel, daar trek ik vrijmoedig de consequentie uit dat het waarschijnlijk zo zal zijn. Ja, ik zou nog even een paar dingen willen zeggen als het dus mogelijk is. Jazeker. Dat is momenteel het laatste nieuws. De weg Hitsem-Achlem, die wordt dus momenteel ook afgesloten door een kabelbreuk. En de weg Dokkum-Daanwoude, die is ook afgesloten. Het is zo dat wanneer het gaat om draadbreuken, en ik heb nu begrepen van meneer De Jong van PNB dat dat in de provincie Friesland vrij veel voorkomt op dit moment. Draadbreuken van de elektriciteitsnetten, dat die zo gauw mogelijk met PNB worden gemeld, met daaruit een melding dat het aandeel
hebben we meneer De Jong van PEB, Provinciale Elektriciteit. Bij de heer J.J. Turkstra. Turkstra, hoe is de situatie momenteel? Nou, dat is momenteel slecht. Ja. Slecht. Het kuilvoer kan niet binnen. De trekker heeft het begeven. Een stuk. Die moet naar de garage. Dan komt een andere trekker van het loonbedrijf. En als hij maar komt, als hij hier maar komen kan. Ja. En heeft u nog wel genoeg voer voor de beesten? Nou, voor vanavond en morgen vroeg nog wel, maar dan moet er verandering komen. Als die trekker nou vanmiddag nog maar komt tegenavond. En de melk? Nou, de melk moet weggestroomd worden. Als die tank vol zit. Gewoon de sloot in? Ja, gewoon de sloot in. Fijn, dank u wel. Mogelijk zo langzamerhand geen melk meer kunnen krijgen. Zonder overigens natuurlijk van mensen in paniek te brengen over melkgebruik en melkdistributie enzovoort. Want ik neem aan dat eigenlijk de toestand nog zo zwart niet is als hij op dit moment wordt afgeschilderd. Goed, dat hangt allemaal ook heel erg samen met de veranderingen in het weer. Als het zo is dat de Frico morgen weer kan rijden, dan is denk ik de hele zaak bekeken. Dan is intussen minister Wiegel arriveren in Friesland. Om 11 uur maak ik Griet van Dun het nijvolgende peteer met minister Wiegel. Heren. Welkom in Friesland. Heren. Ja. Van Lem. Iemand maar al wat boerderij helemaal geïsoleerd gezien. Daar is met u. Jongen. Waar is het nou het ergst in de provincie? Nou, Noordoosten. Noordoosten. Bij mij in de buurt. Ja, dat bij u in de buurt. Ja, toch ook wel in de westkant hoor. Zuidwest ook, hè? We zagen ook nou boeren met de grootste moeite hun bedrijf uitkomen. Huisvliegen, dat ziet u. En dan even kijken of het er nog staat. Mag ik u even storen, meneer Wiegel? Ja. Ik ben van Radio Friesland. Ik wil graag even een kort gesprekje met u maken op dit moment. Ja, dat is goed. U gaat de zaak bekijken hoe het is? Ja, we gaan alle 3 noordelijke provincies aandoen. We hebben dus nu al over het zuidwesten van Friesland gevlogen. We gaan ook naar een van de eilanden, naar Ameland. Daar zitten we natuurlijk nog helemaal geïsoleerd. En ik heb natuurlijk een speciale belangstelling ook voor het noordoosten van Friesland. Dat zult u nog wel begrijpen vanuit mijn speciale banden met dat deel van de provincie. En dan gaan we in de loop van de dag verder naar Groningen. En we gaan ook nog naar Drenthe toe, waar ik ook nog een gesprek heb met de commissaris van de koningin daar. Het is nu 12 uur, radionieuwsdienst verzorgd uit ANP. In het noorden van het land is vanmorgen opnieuw op verschillende plaatsen sneeuw opgewaaid, waardoor provinciale en binnenwegen weer onbegaanbaar zijn geworden. Minister Wiegel van Binnenlandse Zaken en staatssecretaris Van Lent van Defensie zijn vandaag in het noorden. Bij helikopter brengen ze een bezoek aan ingesneeuwde gebieden. Heeft de KNZB besloten de hele bondscompetitie voor dit weekend af te gelasten. Dan het weer. Af en toe sneeuw, mogelijk ijzel. Morgen overdag overwegend droog en licht tot matige vorst. Veel wind. Dan nog wat verkeersinformatie. Door sneeuw en ijzel komt plaatselijk gladheid voor in het hele land.
Boven de lijn Amsterdam-Harderwijk-Zwolle wordt het verkeer ernstig belemmerd door sneeuw en gladheid en zijn er verschillende wegen onbegaanbaar. Door de wind zal in het noorden sneeuw opwaaien. Dit was het nieuws. FM kanaal 5, Radio Friesland. De rillingen herinneren mij nog hoe de rijden. Dat is, hoe is het mogelijk? De hege bergen en onvoorstelbaar. Ja, en dat er dus helemaal niks gebeurde. De luchtmacht die bracht dan hele molkentanks op en die bracht spullen en de meesten. Ja, de tanks reden door het dorp. Ja, alleen maar om de zaak te redden, laat ik zo maar zeggen. Ja. Nou, mooie historische waarde deze film. Jazeker, ja. En ik letter naar wat mij gebeurt, wist dat ik... Nee, het is ook nooit het helle of zo. Nee. Het leidt in Tagief. Het is Joert het helle. Ja. In het programma Gewest Friesland, wat er takkenwieke weer is om te zien in dat archief van Gewest tot Gewest. En dan, dag.